Ik ben geboren in Hengelo in de provincie Overijssel als zoon van geboren Limburgers, maar mijn vader werkte daar destijds en nu woon ik in het Limburgse Beek samen met mijn vriendin Baloo. Naast mijn rol als gedeputeerde ben ik heel graag actief in het Beekse verenigingsleven, bij de voetbalvereniging Cesar, bij de lokale carnavalsvereniging Napoleon. Dus in de vrije tijd die ik heb ben ik heel graag daar te vinden. Als college hoop ik vooral dat we een herkenbaar college zijn, dat we erin slagen om onze partners buiten een hand in de rug te houden, zeker in deze tijd, en dat we de titel van het coalitieakkoord Elke Limburger telt, dat we dat echt waar gaan maken. Mijn portefeuille die zit vooral op het ruimtelijk domein. We moeten de komende paar jaar een aantal flinke keuzes maken, maar met die keuzes kunnen we zorgen dat er meer ruimte komt voor woningbouw, dat we Limburgers beter kunnen beschermen tegen hoog water, dat we waterkwaliteit kunnen verbeteren en dat we in onze kernen of de leefbaarheid kunnen verbeteren of die op hetzelfde peil kunnen houden, zodat het hier zo mooi blijft als dat het nu is. De toekomst van Limburg die zie ik zonnig in. Natuurlijk krijgen we een aantal grote uitdagingen op ons af de komende paar jaar, maar in Limburg hebben we het altijd samen gedaan en zijn we er altijd samen uitgekomen. En ik heb er alle vertrouwen in dat dat ook de komende 4 jaar weer zal lukken.